Mensen, kijk hé, we hebben ook wel een kabel, hè? Hoe is het? Ja, goed hè, goed ja. Druk met al die premières hè. Zeg je, stoever? Hè? Stoef komt, zit aan de zij, hè? Zeg, komt je niet op? Beetje ontspannen? Maar ik zit toevallig ook op de zee. Waar zit jij hier aan? Mooi. Serieus? Ik weet eigenlijk niet, ik zit op het strand. Het is hier heel veel vol en een band. Zo'n wat speelt wees, zo'n liedje spelen. Ga je het liedje juist gaan beginnen? Dan ben ik als spit weer bellen, hè? Ja, school. Speen. Dus je trekt bij me aan dat dit weer. Dus je pakt de hoeken van de zandkasteel. Kom en drink naar de stad aan de zee. Ik ken een fling met die stad aan de zee. En bling van de bling die heb meer. Onder het stof van de zand van de zee. Veel wind, waai niet meer uit. Zij sassie van gevoel en geluid. De zon is kind over dan nog op rut. Want in de nacht is er nu aan sluit. Dus trek bij me kom dat dit weer. Dus pakt een hoekje van de zandkasteel. Hey, schat is lopen, maar mijn voeten in het water. Flesje knoten, net een dit met mijn mooi. De zon wordt onder, maar we gaan nog niet ontslapen. We zijn op strand, met de gitaar in de hand aan het zaken. Ja, maar, de hele kampetaan, want trek ik me niet aan. En bluffen zijn net zo wak. In ieder geval de nacht, ja, de zee is een pracht. Morgen hak ik op, ja, dat is gewoon een meisjes en badpak. Trek bij me kan op dit weer. Dus pakt een hoekje van de zandkasteel. Hallo, Peter? Hallo? Hallo? Zijn ik hier, hè? Ja? Horen daar de breers? Oh, nee. Dat is keigoed, dat is heel schoon. Ik verstond er al hier wel niks van, echt waar. Wow. Wat? Welke? Dat ik er niks van begrijp. Ah. Dat ik het verstaan. Ah. Wat? Wat? Zeg, gaan we nog iets drinken? Ja, ik weet het niet, ja. Wat ga je doen? Ik weet het niet wat ik ga doen, ja. Een cocktail maken zeker, ja. Zo, van die caipirinha, maar van die zoete rum is zo lekker. Wat? Je noemt dat weer, van die zoete rum dat ze daarin doen. Cachaça. Cachaça, ja. Cachaça, ja. Cachaça, ja. Multiberles! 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 Zeg, maar we nog niet slapen, hè. Maar ja, wat ga ik doen, hè? Anders moet je met... Ja, ik ben een keer ook maar alleen, hè. Goed, dames en heren, Maaike Kafmeijer en